Ik spreek, ik had het er net ook al over, het is heel belangrijk dat Bonaire zich economisch ontwikkelt. Maar dan wel in balans met de natuur van Bonaire. En ik denk dat iedereen daar ook dat heel goed weet. En in die zin is het ook vergelijkbaar met de Waddeneilanden in Nederland. Ik heb veel ervaring op de eilanden in Nederland. Nou, daar zie je ook dat balans tussen natuur en natuurbescherming en toeristische ontwikkeling. Dat het op een goede manier moet samengaan. En dat hoor ik ook iedereen wel zeggen. Ja, en verder is het gewoon, het is vrolijk. De vrolijkheid en de humor, of dat nou door de zon komt of door het karakter van de Bonaireanen, dat weet ik niet. Maar het is altijd gezellig en dat spreekt mij wel aan. Ik denk dat het heel belangrijk is om samen te werken. Stinapa wil de natuur beschermen en de natuur beheren. Maar ik denk dat het heel belangrijk is met iedereen die op Bonaire werkt. Hotels, het openbaar lichaam, andere instanties. We moeten met elkaar dit eiland mooi houden. En belangrijk is denk ik ook, nou dat vond ik wel goed, er was een hoteleigenaar die een plan had. En die nodigde ons van tevoren uit om eens te praten van, wat vinden jullie nou van dat plan? En dat is denk ik veel beter dan dat alles al helemaal doordacht is. En dat je dan moet zeggen, nou ik vind het goed of ik vind het niet goed. Dus aan de voorkant goed overleggen hoe we het met elkaar hier gaan doen. Nou, dat heb ik al ervaren in die 2 weken en daar ben ik ook heel erg voor. Dus ik wil graag met iedereen kennis maken en heel goed kijken en luisteren.